Wat als deze video wordt verwijderd? Wat als dit kanaal niet meer bestaat? Café Weltschmerz heeft een plan. Ga naar onze site en registreer je snel. En word onderdeel van de oplossing. Goeiedag, welkom bij Café Weltschmerz. Ik ben Jorn Lukacek en ik zit hier vandaag met arts Elke de Klerk, advocaat Arno van Kessel. Wij gaan het vandaag hebben over het vaccin wat er aankomt, over de verantwoordelijkheid van de artsen in deze, over, ja, en eigenlijk ook misschien nog wel belangrijk, maar wat kunnen wij nou als burger doen, wat staat ons te wachten en wat zijn nou de tools waar wij recht op en hoe kunnen we hier het beste mee omgaan. En om die reden hebben jullie ook een informed consent letter opgesteld. Waarom vonden jullie het nou belangrijk om dit op te gaan stellen, om hiermee aan de slag te gaan? Ik denk dat heel veel mensen, ja, die kijken natuurlijk alleen maar wat de NOS naar buiten brengt. Ja. En daar wordt dit expliciet niet in genoemd. Dus ik denk dat mensen bijna van hun stoel vallen als ze horen experiment. Dus misschien wel goed om het even toe te lichten. Want normaal gesproken word je als arts ingelicht over het vaccin wat je moet gaan toedienen. Ik weet niet, hoe gaat dat normaal gesproken? Ja, en hoe wijkt dat af eigenlijk met het proces wat we nu... En hoe zit het met de testfases? Want wat is nou die Nuremberg-code? Hoe verhoudt zich dat tot de ethiek die artsen hebben afgelegd? Nou. Maar kan ik stellen dat inderdaad, doordat we zo eenzijdig bericht worden, dat er ook een verantwoordelijkheid ligt bij de artsen? Wist jij dit? Nee, je vertelt me dit. Ik hoor dit voor het eerst. Dus het landelijk nieuws komt dat dan niet helemaal door, hè? Dat is bijzonder. Opmerkelijk, ja. Ja. Wat kan ik nou doen eigenlijk in het verhaal? Je moet gewoon bij jezelf blijven. Verder is er eigenlijk niet zoveel. En zet alsjeblieft de televisie uit.